Justin voor het lijst rekken. Heel goed. Maar dit is het. Zeg maar. Wat is het? Dit is het hele systeem. Dat is gewoon een verhaaltje. Oké. Ik ben Joet, wie ik samen met Allet, die is lid bij Bandlab, wie ik aan de Playstation. En toen kwam Ruud-Jan Bekema. Ruud-Jan, dit is mijn verhaal. Toen kwam Ruud-Jan Bekema en die ging Shadow of the Colossus ging die spelen. En hij gaat nou vertellen hoe mooi het ging. Ah, het is wel aardig, maar... Dat is gewoon even erbij. Even erbij. Ja, het is wel aardig, maar... Het is wel aardig lijp. ja, maar Allet die dat zelf het heel goed kent, maar hij kent eigenlijk net spot van. Allet, de conclusie, de moraal van het verhaal, is dat Allet gewoon vrij weinig kent. Allet Krol, Allet wordt Krol, gezien, de ja. Duitse. Hij went op de kamp zien in Gauw. De kampioen in Gauw, ken weinig, pak hem aan. Maar het is wel een leuke jongen, maar ja. Nee, is kut.